klaar. 1. Ja. De band uit Jestemar ging in de strijd aan om het eerste plak met het klompje zielen. Ja, daar hien ze mij haar al haar een eigen zielklompje maken. Binnen al die band kwamen in de squallen, zou ik maar zeggen. En daar hadden ze een pakket van klompjes. Die hadden ze helemaal in elkaar gezet. Hè? Met hout en kiedel en alles erbij. Dan heb ik uitgelegd wat de bedoeling is. Ze gaan al je thuis verven. Nou, dan had het hier het zien. Er weer een hele mooie competitie met zo'n klompjes. Want dient is helemaal oranje en zwarte ziel. Hoe had dat dien? Mijn broer had dat bedacht. Wie ging nog een naar de winkel om verf op te halen daarvoor. Zo hebben we hem zo opspuiten. De wienburkel in er net onder mij, we troch de zielklompjes alle kanten uitgien. Soms dan binnen de zeilen wat te strak en wij zielen witte. Ja, dan willen ze hele wind varen. Dat dienen ze ik. Maar lang om net ben ze al over de finish gekomen. En het gaat ik om de wielen. Daar gaat het ik om. Maar uiteindelijk wist het zielklompje van Lars als eerste de finish te bereiken. Ja. Is dat verwachten van tevoren? Op zich wel, want u is dan wel de leiding. Ja, soms kan je wel de oorkant op, dan verwachten, maar je had wel won. Had ze nou ook een prijs won? Nee, nog net. Ik denk dat u die na de race krijgen. Vanmorgen hebben mijn vrouw en ik even wat lietse priskes. Even, dat moet je er wel bij, maar het ging om de willen. Dus het is natuurlijk de eerste stap om bij een vertrouwd te maken met het ziel. Wat is dat? Waarom gaat een schip vooruit dat het zeil breed uit? Waarom gaat iets in de wind in dat het zeil strak? Een volgende stap is stap in een optimisme. En misschien dat is het mijn droom wel. Binnen het 20 jaar binnen het bemanningsleden op een scootje.